Yes! Baby, baby! Hij doet het! We love you! En hij stak gewoon alles in de fik. En voor het eerst in 6 dagen kunnen de mannen warm eten. Jongens, bon appetit. Ik zou die graagjes bijna opeten van plezier. Man. Oh. Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Bij het vallen van de nacht wordt duidelijk dat de vrouwengroep uit elkaar aan het vallen is. Terwijl één groepje zich vermaakt, ergeren de anderen zich blauw en gaan slapen. My only sunshine, you make me happy when skies are gray. Ave Maria. Ja, mai. Je zou zien dat die alcohol hebben gedronken. Er zijn dus 2 groepen. Mezelf, Annelies, Deborah en Loes. En dan is er een andere groep. My only sunshine. Jacobien, Mijntje en Nolleke. En dan Lydia, die hangt zo wat tussen de 2. Want, ja. Zoveel spanningen in die korte tijd had ik ook nooit van zijn leven verwacht. Ook niet toen ik hoorde dat we alleen met vrouwen in het team zouden zitten. En waar dat op uit moet lopen, ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee. Please don't take my sunshine away. De mannen daarentegen hebben de dag van hun leven gehad. Issa is naar huis, maar schonk zijn boot en visgerij. Bij het eerste kampvuur kunnen ze hun geluk niet op. De eerste avond echt rond een kampvuur, dan hebben we een sigaartje opgestoken. Mijn eerste van mijn persoonlijk ding dat ik mag meenemen. Persoonlijke item van Keo. Wat het moreel betreft gaat het zeer goed. We hebben eigenlijk van in het begin de afspraak gemaakt, we gaan hier als 1 ploeg door. En iedereen heeft het gevoel van laat ons er maar zoveel mogelijk plezier aan beleven. Mensen worden wat stiller en mensen gaan wat praten. En dan komen er emoties tot. Dan is dat bangelijk. Dat is echt bangelijk. Hij smaakt nog beter als ik hem met jullie kan delen en dat meen ik. Dat meen ik. Echt waar. Hij smaakt nog beter als ik hem met jullie kan delen. Ik zou zeggen, je bent hem een toffe Belg. Ja, maar jullie zijn echt waar. Veel rust wordt de mannen niet gegund. Midden in de nacht barst een hevige storm los. Het was vannacht echt verschrikkelijk noodweer. Ja, we werden wakker van de regen. En dat is natuurlijk paniek, want stel je voor je hebt net vuur en dan 1 buitje en je kunt van vooraf aan beginnen. Dat ziet er niet zo goed uit. Als die lucht in België, dat betekent nog 3 dagen regen. Nederland nog 3 weken. Ja. Dus hoort het in de tropen korter is, dat hopen we dan maar. Het mag toch niet te lang meer duren. Keo probeert de sfeer erin te houden. Watching the ships come in. Oh, dan is het helemaal Vietnam. Nog regenkip en dan muziek van de 60 jaar. G.I. Joe. Ja. Hey, G.I. Men!
This afternoon, we're gonna take the hill again. You better get some sleep now. One day we're gonna laugh about all this shit, you know? Ook op Uma is het noodweer. Maar de barre omstandigheden brengen de vrouwen niet dichter bij elkaar. In 2 groepjes schuilen ze voor het natuurgeweld. Jacobien, Nolleke, Mijntje en Lydia zijn naar de biechtstoel gevlucht. Oei. Deborah, Loes, Annelies en Christina schuilen onder het kamp. We waren dus weer al gescheiden in de 2 groepjes. Eén groep zat droog en de andere groep zat nat. Ik ben onder dat kamp gaan zitten. Ook al wist ik dat het ze bleef lekken. Dan miste ik de solidariteit in de groep van ofwel ga je er allemaal onder zitten ofwel niet. Maar de volgende keer is het aan ons, vind ik, om te zitten. Want er zal nog een volgende keer komen. Dat moest er nu solidariteit zijn. Onder ons was er al lang gewisseld geweest. Ja. Maar er is geen solidariteit. Maar de andere vrouwen voelen zich allesbehalve schuldig. We zouden voor kunnen stellen dat zij hier nu een tijdje gaan zitten. Ik heb niet echt veel medelijden. Ik denk dat het toch een beetje hier is wie het eerst komt, wie het eerst maalt. Dus ook overleven, dat het slimste en het sterkste dier in de wildernis ook het langste overleeft. Ja, survival. Ja, daarom zijn we gaan survivalen. Ik hoop dat het nog al 3 dagen regent en dat een paar mensen zeggen van ik trap dag. Ja. Annelies, ik denk dat dat het beste is om op dit moment te verdwijnen uit de groep. Die is funest voor de groepsfeer. Ja. Een beetje een spinnetje. Die manipuleert. Nee, een beetje een gluipertje. Ik vind het niet zo aardig. Ik vind het niet zo leuk. Dat is niet goed voor de groep. Die stookt. Ja, je moet haar de hele tijd complimenten geven en over de bol aaien. En doe je het 1 minuut niet, dan is ze gepikeerd. Want ja, ze is een gevoelig meisje, zeggen de anderen dan. Te overleven heb ik warmte en liefde nodig. En dat is hier niet op dit eiland. En voilà. Dat is hier niet, en dat is niet in die groep. De volgende dag worden beide teams opgehaald voor hun eerste eliminatieproef. Het team dat hier verliest moet iemand naar huis sturen. De vrouw en de mannen hebben elkaar maar 1 keer gezien en nog nooit gesproken. Ze kennen elkaar dus niet. En toch heeft deze proef alles te maken met hun kennis van elkaar. Dames en heren, welkom. Zometeen gaan we eens kijken hoe het zit met jullie eerste indrukken van elkaar. Jullie krijgen straks elk 5 vragen over de leden van het andere team. En het is dan aan jullie om te raden over wie die vragen gaan. Eerste vraag is voor de heren. Wie van het vrouwengezelschap reist als stewardess de hele wereld over? Het was Christina. Tja, heren, dat is toch een slechte start. Want jullie hebben het geen van allen geraden. De tweede vraag is voor de vrouwen. Wie van de mannen is musicalacteur? Laat maar zien. Iemand heeft het juist en dat is Annelies. Het was Derek. 1 punt voor de dames. Volgende vraag aan de heren opnieuw. Welk van de dames heeft haar kinderen de namen Charlotte en Maxens gegeven? Laat nu dan jullie antwoorden. 1 goed antwoord opnieuw. Raymond, ja, dat is juist. Het was Loes. De tweede vraag voor de dames. Wie van de mannen zou liever wielrenner geworden zijn in plaats van slager?
Laat maar zien. Oeh, het juiste antwoord was Luc en dat zijn 4 juiste antwoorden. Vijfde vraag, derde voor de mannen, gaat over een beeldfragment. Van wie zijn dit de vriendinnen? Ja, laat maar zien. Het was Lydia. 2 goed. Danny en opnieuw Raymond. Ook een beeldfragment voor de vrouwen. Wie rijdt hier op zijn motor? Laat maar zien. Het juiste antwoord was Raymond. 2 mensen hebben het juist. 2 punten erbij voor de vrouwen. De dames leiden met 7 punten voor 3 van de mannen. Dus jullie hebben nog wat goed te maken, heren. Opnieuw een fragment. Kijk even goed. Van wie is dit de huiskamer? Laat maar zien. Nolke was het inderdaad. Opnieuw 2 goed. Keo en Dirk. Een vraag voor de dames. Wie van de mannen werkt als verpleger op de spoedafdeling? Iedereen klaar? Laat jullie antwoorden maar zien. Niemand heeft het juist. Het was Keo. Heren, de dames hebben jullie een kans gegeven. Dit is jullie laatste vraag, dus het spant erom. Opnieuw een beeldfragment. En de vraag is, wie woont er in dit huis? Laat maar zien. Luc, het was inderdaad Loes. Je hebt de eer gered. Maar daarmee is dan ook alles gezegd. Dat wil zeggen dat het mannenteam verloren heeft en het vrouwenteam heeft gewonnen met 7-6. Ik mag jullie dames deze immuniteitstotem overhandigen. Die geeft ook aan hoeveel dagen jullie overleefd hebben. Dat staat op de achterkant en die nemen jullie mee naar jullie eiland. Heren, wij zien jullie op de eilandraad. Ja, ik baal ontzettend. Nu komt het onderdeel van het spel waar ik echt het minst naar uitgezien heb. Ik zou liefst met deze mannen gewoon doorkakkelen op ons eilandje. Straks in Expeditie Robinson. Wie moet er als eerste de expeditie verlaten?